wezens van deze schepping. Continuation of generations is one of the aspects of nature. Het voortzetten van het soort, van de soort, dat is een van de natuurlijke krachten. So for that purpose, nature has created this instrument. En voor dat doeleinde heeft de natuur dit instrument geschapen. So purity, keeping purity means there are two aspects. One is mind and one is body. En deze zuiverheid houden, daar zijn twee aspecten van. Het ene is de geest en het andere is het lichaam. So if the mind is not kept pure, then it disturbs the purity of the body. Dus als de geest niet zuiver gehouden wordt, gaat deze de zuiverheid van het lichaam verstoren. So when you realize the purpose of these aspects, because sex is also one of the aspects, like your hunger, thirst, like that. En als je het belang van deze aspecten realiseert, dan maakt eveneens van jezelf een deel uit, zoals honger en dorst. So when you are hungry, for example, if you do not take a proper food, a clean and proper food, if you take something which is not healthy from anywhere in any condition, then you can know that you are disturbing the health of your body. En als je honger hebt en je gaat naar eender wat eten en geen aandacht besteden aan zuiver en geschikt voedsel, dan weet je automatisch dat dat op termijn schade gaat toebrengen aan je lichaam. Similarly with the drink, that also we know. En eveneens hetzelfde met drank, dat weten we even goed. So when you are thirsty, it is an indication from your body to take water. En als je dorstig bent, is dat een aanwijzing van je lichaam dat je water moet nemen. But we, the human beings, we select according to our desire, not according to our need. En wij, de menselijke wezens, wij selecteren dan de drank volgens ons verlangen, niet volgens de behoeften of de noden. So, for example, if it is a horse or a cow, when it is thirsty, it drinks only water. But when a human being, when he is thirsty, he can drink water, he can drink beer, he can drink wine, he can drink anything. Maar als je aan een koe of een paard, als die dorst hebben, ja, die drinken water. Maar een menselijk wezen die zou kunnen water drinken, maar ze drinken dikwijls ook bier en wijn en een heleboel andere dingen. So like this, in the same manner, using of sex also. En het is met het gebruik van seksualiteit hetzelfde. So therefore, celibacy means keeping purity. And how can you keep it pure? En celibaat betekent het zuiver houden. Hoe kun je het zuiver houden? For this purpose, for the human beings, voor dit doeleinde, voor de menselijke wezens dan, Manu has laid some rules. Heeft Manu een aantal regels voorgeschreven. And the important rule is monogamy. En een van de belangrijke regels is monogamie. So through that and by following the indications from the nature, then you can keep purity of sex. En met dit en door de natuur op te volgen, door de natuurlijke wetmatigheid te volgen, kun je seksuele zuiverheid behouden. What happens, suppose, if we do not follow the purity of sex? Wat gebeurt er als we zuiverheid van seks niet volgen? You know, one of the results of sexuality is progeny, is childbirth. Een van de resultaten van seksualiteit is dus voortplanting. And the body is built up with the tissues, and these tissues, if they are not pure, the body which is built with these tissues will be an impure body. En het lichaam is opgebouwd uit weefsels, maar als deze weefsels niet zuiver zijn, dan heb je een onzuiver lichaam. So you will be held responsible to produce an impure body if you do not keep the purity of the sex.
En je zult verantwoordelijk zijn voor het creëren, voor het voortbrengen van een onzuiver lichaam als je geen seksuele zuiverheid hebt. So to have a pure and healthy life, om een zuiver en gezond leven te hebben, and to give birth to pure and healthy beings, en geboorte te schenken aan zuivere en gezonde wezens, the only method is not by shortcut, only by following such rules and regulations. En de methode is niet door ergens een binnenpadje te nemen, maar door gewoon deze regels te volgen. Because the whole thing it is governed by the law of nature, not by the human mind or human whims and fancies of the human mind. Want gans dit proces wordt beheerst of geregeld door de natuurwet, niet door de verlangens of de fantasietjes van de menselijke geest. So that is why Brahmacharya is very much explained as very important. Daarom wordt Brahmacharya uitgelegd als zijnde zeer belangrijk. And also, another aspect of Brahmacharya is celibacy is that if your mind is engaged by the thoughts of this when it is not time for that, that is also an impurity. En nog een ander aspect daarvan is als uw geest bezig is met dit, terwijl het er niet het moment voor is, dat is ook onzuiver. It is just like, for example, when you are not hungry and when you are in your work, for example, in your office, you are attending your work in the office, and at that time, if you happen to think about what I have to do, what I have to eat now at home, about the food, what is the taste of the food and all these things. Het is hetzelfde als dat als op je werk, als je geen honger hebt, of geen eetlust hebt, maar toch bezig bent met het denken aan eten, in het restaurant, thuis, wat voor soort van gerechten dat je allemaal nog zal kunnen gaan eten. That means it is out of place and out of time. Dat betekent dat het buiten plaats en de tijd is. Such a person, what he does is, he thinks of his food when he is in the office, when he has to do attend to office work, and he thinks of his office work when he is before his table for food. En wat deze persoon gewoonlijk als onredelijkheid heeft, is dat hij op zijn werk is, denkt hij aan het eten thuis. En als hij thuis aan het eten is, dan denkt hij aan zijn werk. So it is a misplacement. Dat is dus misplaatst. So that is an unhealthy feature. Dat is dus een ongezond aspect. So the same manner with food, with drink, with sex, with rest and everything. Het is hetzelfde met voedsel, met drinken, met seks, met rust. And then another part of this physical tapas is ahimsa. En nog een ander onderdeel van deze fysieke tapas is ahimsa. Himsa means violence. Himsa betekent geweld. Ahimsa means non-violence. Ahimsa betekent niet geweld of geweldloos. So following non-violence constantly is ahimsa. En constant geweldloosheid volgen is ahimsa. And masters, especially Master Jwalkul, en meesters, meer specifiek meester Jwalkul, he translated it as harmlessness. Heeft het vertaald als onschadelijkheid. Because he said the word harmlessness is better to use than non-violence. Because if you say non-violence, but you are reminded of violence. Even if you put non before, but you are reminded of violence. So he said that you use harmlessness. En hij zegt als je dat niet geweld of geweldloos, dan zie je nog altijd dat woord geweld. Word je altijd toch geconfronteerd of denk je, maak je associaties met geweld. Terwijl als je eerder argeloosheid, dat is harmlessness, dat is veel beter, want daar zit dat absoluut, heeft daar geen betrekking. Het is beter om dat te gebruiken.
So ahimsa means harmlessness at the level of mind, at the level of speech, and also at the level of your physical body. En dus argeloosheid op het niveau van het lichaam, van het spreken en van het denken, dat is dus echt wat men noemt. So when you are doing any work, so you have to attend to your duty, you have to do some work, but you must remember that it should be harmless for anybody. En als je je werk doet, moet je altijd het op zulke manier uitvoeren dat het onschadelijk is voor eender wat er niet. And when you speak to other person, also it should be harmless. En als je met iemand spreekt, moet het ook onschadelijk zijn. And argeloos zijn. Your thought also should be harmless. En je gedachten moeten eveneens argeloos of onschadelijk zijn. So it is a constant effort which we have to put to keep this harmlessness. En dit is dus een constante inspanning waarbij we ons moeten verhoeden dat we altijd argeloos blijven. Then we can say that, all these things constantly, how can we do that? En je zullen zeggen, constant al deze dingen, hoe kunnen we dat doen? If you want to be on the yogic path, we have to start practicing it. Als we ons op het yogische pad begeven, moeten we dat beginnen toepassen. Because without practicing these things, there is no yoga at all. Want zonder deze toe te passen is er absoluut geen yoga. I may have a certificate of diploma that I am a master of yoga, but still I am not, when I am not practicing this. En ik kan een certificaat of een diploma hebben van yogaleraar, maar ik ben er geen als ik dit niet toepas. It is not a membership of yoga federation and all these things. Het is niet uw lidmaatschap van een yoga federatie dat het verschil gaat uitmaken. Because there is no need for other person to certify. We can know whether we are harmless or not. Er is geen behoefte om iemand anders het voor u te laten waarmerken of voor u te beweren dat het inderdaad zo is. Nee, jij weet voor jezelf dat je schadeloos bent of niet. So that is about the first aspect, that is the tapas, the physical tapas. En dat gaat over het eerste aspect, over fysieke tapas. And then the second level of tapas, fiery aspiration, is the tapas on the level of speech. En dan het tweede aspect van tapas, of dit vurig streven, is op het gebied of het niveau van de spraak. And this is also very clearly explained in the next stanza itself in Bhagavad Gita. En dat wordt eveneens zeer duidelijk uitgelegd in de eropvolgende stanza in de Bhagavad Gita. Patanjali just said tapas, but what is tapas? That is explained by Bhagavad Gita. Patanjali zegt of vernoemt gewoon tapas, maar wat het inhoudt, dat wordt in de Bhagavad Gita uitgelegd. So he says, anudvegakaram vakyam satyam priyahitam chayat swadhyaya abhyasanam chayat vangmayam tapa uchyate. So one by one we will see what it is. En hij somt al die verschillende aspecten op. So the first thing is, when you about your speech is, your speech should be in such a manner that it should not create any sort of disturbance in the mind of the other person. Eerst en vooral op het niveau van de spraak of van het spreken is het zo dat wat je zegt, je spraak, geen enkele verstoring mag teweeg te brengen op het mentale of het andere niveau bij de andere persoon. So it is to practice the art of conversation. Het is dus de kunst van conversatie gaan toepassen. Of ja, which does not stimulate any emotion in another person. Die geen enkele emotie in de andere persoon gaat stimuleren of oproepen.
Because speech is a powerful instrument. We know that. Want we weten allemaal dat de spraak een zeer krachtig instrument is. So if you are, by uttering a word, if you create fear in the mind of the other person. Als je door het uitspreken van een woord angst bij een andere persoon veroorzaakt, so then you are not fit. You are still, we have to wait to enter into your practice. Dan ben je nog niet klaar. Nog niet. Moet je nog even wachten om met je praktijk te gaan. It is not just enough if we make some movements, but these are all very important things. Het is niet voldoende dat we al die bewegingen maken. Er zijn nog andere, veel belangrijker dingen. Your words should not create a depression in the other person. Uw woord mag geen depressie bij een andere persoon teweegbrengen. Your speech should not arouse any anger. Uw spraak of uw woorden mogen geen woede opwekken. It should not arouse any of such disturbances like jealousy, malice and all these things. Het mag geen enkel van deze emoties, zoals jaloersheid, afgunst, nijd, op gaan roepen. And through your speech you are not expected to insult also anybody. En met je spraak wordt van u verwacht dat je niemand gaat beledigen. And what, Manu has laid down certain rule about speech also. En Manu heeft eveneens een aantal regels aangaande spraak en spreken neergelegd. So this speech should have two things. One is truth, because if you speak untruth, you are not fit. En spraak heeft twee belangrijke aspecten. Eerst en vooral waarheidsgetrouw zijn. Want als het niet waarheidsgetrouw is, ja, ben je nog niet waar. But at the same time, your speech should be pleasant. Maar tegelijkertijd moet je spraak aangenaam zijn. So he says, you should speak truth, but you should speak truth in a pleasant manner. En hij zegt, je moet de waarheid spreken, maar op een aangename manier. Dus de waarheid, echte waarheid kwetst niet, met andere woorden. And if you have to speak some truth which is unpleasant, then you have to wait. You should not, I say, I will speak truth, whether it is pleasant or not, you are not expected to speak like that. Maar als je iets wil zeggen en je weet dat het niet aangenaam zal zijn, dan wacht je best. Want het is niet zo dat de waarheid zeggen betekent eender wat zeggen. Because you'll be confronted with some situations like this in life. Want je zult zeker met dat soort van dingen in je leven geconfronteerd worden of al geconfronteerd zijn. There was just a little story to explain this. There was a monk who was just doing his spiritual practice meditation, and then a deer was just running just before him, and the hunter was chasing the deer. Er was dus een monnik en die was zijn spirituele praktijk aan het beoefenen. Net voor hem liep er dus een hert. Een beetje later zag hij een jager afkomen. And then he has seen the deer just passing and going in one direction, and then the hunter came afterwards. En hij had dus het hert in een bepaalde richting zien lopen. En een beetje later kwam die jager eruit. And this hunter asked him, have you seen the deer, in which direction it has gone? En de jager vroeg hem, heb je het hert gezien en in welke richting is het gelopen? So now this monk, what he has to do, if he speaks the truth and tells how this deer has gone in this direction, hunter will definitely go and kill the deer. En hij zat nu met een dilemma. Want als hij zou vertellen dat hij inderdaad een hert gezien had en in welke richting het gelopen was, dan ging die jager stellig dat hertje dood.
But if he does not speak the truth, if he says no, the deer has gone in that direction, then he has deviated from the rules. Maar als hij niet de waarheid zou vertellen en zeggen, we misschien ergens anders naartoe gelopen, dan weekt zijn spraak af van de regel van waarheidsgetrouwheid. So if he deviates from the rule, also he will lose because his level of his tapas. But at the same time, if he is responsible for a creature to be killed because of his speaking truth, also he will lose. What he has to do now? En als hij de waarheid niet vertelt, dan verliest hij aan waarheidsgetrouwheid. Maar als hij dus vertelt wat hij gezien heeft, ja, dan is er nog iets anders waardoor hij niet aan zijn belofte voldoet, want dan wordt een dier gedood met zijn medewerker. Then he just for a moment, and then he said, "My dear boy, the one who sees cannot speak, the one who speaks cannot see. What can I do? I am helpless," he said. En daar antwoordde hij op: degene die spreekt kan niet zien en degene die kan zien kan niet spreken. Ik ben hulpeloos. And then the hunter thought, oh, this fellow is just a crazy fellow, and then he went away. En de jager dacht, wat een dwaas. En hij is gewoon verder gegaan. Suppose somebody is chasing, for example, chasing a young girl, and then she came to you for rescue. And what will you do? Will you speak truth to that fellow, or will you save this girl who has come for rescue? Bijvoorbeeld, er is iemand die achter een meisje aanloopt en hij bedreigt en die komt bij u voor hulp. Wat ga je doen als die kerel eruit komt? Such situations will arise. Dat soort van toestanden die kunnen voorkomen, of die zullen wel voorkomen. So therefore, Manu says you make a discrimination. Daarom zegt Manu, maak een onderscheid. So you have to speak truth, at the same time you have to speak pleasantly. You should not speak truth when it is unpleasant. At the same time, you should not speak pleasant words even when it is untruth. So in between these two, that we have to find out. En Manu zegt dus dat we de waarheid moeten spreken, maar niet op een onaangename manier. Maar dat we niet, om aangenaam te blijven, de waarheid niet moeten spreken. Het is nu een kwestie van door het onderscheidingsvermogen daar ergens een beslissing te nemen. So therefore, the whole life we must be always observing about our speech, what we are speaking. Daarom moeten we ons ganse leven door altijd letten op wat we zeggen. And how to speak and use your speech to bring light in the other person. En hoe we spreken en hoe we onze spraak gaan inzetten en gebruiken om licht bij de andere persoon te brengen. So that is the tapas on the level of speech. Dat is tapas op het niveau van spraak. And the third level is the tapas on the level of mind. En de derde niveau is tapas op het niveau van de geest. So for that also in Bhagavad Gita they have given the next stanza. En voor dat is het in de Bhagavad Gita de volgende stanza. So how should you keep your mind? Hoe moet je je geest houden? So he says, Mana prasada saumyatvam maunam atma vinigraha bhava samsuddhirityeva tapo manasa uchyate. Mana prasadam. First thing is natural state of mind. De eerste is mana prasadam, dat wil zeggen de natuurlijke toestand van de geest. Without a tinge of emotion. Zonder enige emotie.
So if you practice your mind quite in a natural state without any ripple of emotion, that is one aspect of manasik, the tapas on the level of mind. Tapas op het niveau van de geest is zo dat je geest altijd in een toestand houdt zonder enige emotionele verstoring. And then saumya means your thoughts should be in a very refined manner. En saumya betekent dat je gedachten zeer verfijnd moeten zijn. So when your thought is rough, it will be translated into rough speech and rough action. En als je gedachten ruw zijn, zal je dat vertalen in ruwe spraak en een ruwe daad. Because your action is directed by your thought. Want uw gedrag wordt bepaald door uw gedachten. And another part of this mental tapas is that mauna. Mauna means silence. En nog een ander onderdeel van deze mentale tapas is dus stilte. Keeping silence. Stil zijn. This is also another thing. Many people think that keeping silence means keeping without speaking. En stil te behouden, of in stand houden, dus de meeste mensen denken erover, ja, niet spreken. If you shut your mouth, not to speak, say, I will not speak on such and such a day, but your mind is more active. En als je besluit neemt, ja, ik ga op die dag niet spreken, dan wordt uw geest hyperactief. You must know that you must keep silence first at the level of mind, then only you can keep silent when it is not required to speak. But mental silence is the real silence. En het is best zo dat je, om stilte te kunnen bewaren, eerst en vooral mentale stilte moet hebben. Om dus niet te spreken, moet je eerst en vooral de geest stil zijn. En mentale stilte. And also another thing is, control the instinct to speak when it is not required. En nog een ander aspect is dat je het instinct om te spreken als het niet nodig is, dat je dat moet beheersen. Dus niet onnodig spreken. That is possible when we observe ourselves when we are speaking, what we are speaking. En dat is mogelijk als we voortdurend onszelf gadeslaan of observeren terwijl we spreken. That means when we speak a word, that should be useful either to you or to other in a proper manner, in a positive manner. Dat betekent dat als je een woord spreekt, moet het dus nuttig zijn. En voor u, of voor iemand anders. So this is also, it should be a constant practice. If I say I am practicing yoga, every day I practice yoga for 1 hour. So this is not 1 hour. Constantly you have to observe your speech, your action and everything. En als je zegt, ik beoefen yoga voor 1 uur, dat is geen yoga, want dit, wat we verteld hebben, dat moet je de rest van de tijd doen. And then another thing of this tapas in the mental level is atma vinigraha, that means self-discipline. En het andere aspect is atma vinigraha, dat betekent zelfdiscipline. So discipline is something which everyone has to follow by himself. Not if I say, oh, you should follow discipline, that means I am not following. It is not one person imposing discipline upon another person. Everyone has to make a self-discipline. Then only it is yoga. En dat betekent dat we een zelfdiscipline er goed op nahouden, niet iets wat anderen ons vertellen, of wat je anderen oplegt. Discipline moet in volkomen vrijheid vanuit jezelf plaatsvinden. Niet omdat het door iemand anders of iets anders is opgelegd. And then another last part of this mental tapas is bhava samsuddhi, that means
purity of